Goedemorgen en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Ik neem jullie mee en zoals ik al in de vorige vlog vertelde, ga ik vandaag aan de slag met het bruidswerk. Super veel zin in, dus daarom neem ik jullie mee. Daarnaast is er gisteren nog weer een pallet binnengekomen met allemaal nieuwe DIY ondergronden. Echt super tof. Ik heb overal weer wat grotere voorraad van ingekocht, zodat ik hoop dat het genoeg is. Maar het zijn wel echt hele leuke ondergronden en ik heb echt leuke ideeën mee, dus zin om mee aan de slag te gaan. Dat laat ik jullie ook in deze vlog zien, dus ik zou zeggen kijk gezellig mee. Ik heb de corsages zo afgewerkt. Er zit hier een magneetje onderin, zoals je kan zien. En dat heb ik afgewerkt met caoutchouc. En nu ga ik het straks afwerken met een touwtje en dan komt het magneetje aan de andere kant. En zo werk je dat eigenlijk mooi en goed weg.
Goedemorgen, het is de volgende dag en ik ben al naar de groothandel geweest. Ik ga zo even de bloemen uitladen. Ja, zin om vandaag aan de slag te gaan. Ik heb veel bestellingen, dus die ga ik eerst even inpakken. Zodat ik vanmiddag de hele middag heb om te filmen. En tenminste, ik zeg dat altijd. Dan heb ik in mijn hoofd heel veel tijd om te filmen. Uiteindelijk komt er maar één video vaak op. Omdat ik toch, omdat er toch veel tijd in het inpakken gaat. Maar goed, dat geeft niet. Ik ga inpakken en daarna lekker aan de slag. Ik heb wel heel veel leuke ondergronden binnengekregen. Dus ik heb wel veel leuke ideeën. Ik heb net ook nog wat bij de groothandel in dan meegenomen om mee aan de slag te gaan. Dus dat is wel echt heel erg leuk. Dus gauw verder. Zo, de pakketten zijn ingepakt. Super fijn. Dat betekent dat ik nog een paar uurtjes heb om video's op te nemen. Dus ik heb heel veel mooie bloemen daar al voor ingekocht. Dus daar kan ik lekker mee aan de slag gaan. Ik ga zo even naar de schuur. Het is trouwens echt in mijn schuur echt... Het was eerst allemaal netjes gesorteerd. Maar omdat ik nou zulke grote voorraden elke keer binnenkrijg, heb ik eigenlijk ook heel veel dozen. Dus ja, die moeten op een gegeven moment ergens kwijt. Dus er is nog één, gewoon pakhuis. Ik kan het niet mooi maken, dus het is niet meer zo ordelijk als het was. Maar goed, daar ga ik binnenkort wat aan doen. Nu geen tijd voor, want ik ga nu de DIY-video's opnemen. Zo, ik heb veel video's opgenomen. Je kunt ze achter me zien. Ik zal ze ook even in beeld brengen. Hè. Echt super leuk geworden. Ik ben echt helemaal blij mee en blij van. Dus heel erg leuk. Ik ga je nu opruimen. De pakketten wegbrengen. Zodat je op tijd bij het postpunt zijn. Iedereen voor het weekend binnen heeft. En dan is het een klein beetje weekend. Ik werk morgen ook, want anders kom ik volgende week de week niet rond. Maar ik ga eerst hier de zooi opruimen. En dan zie je mij volgende week weer. Goedemorgen, daar zijn we weer. Een nieuwe week, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Het is maandag en het is ondertussen al iets van 11 uur. Ik ben al lekker op weg. Vanmorgen even allemaal facturen verstuurd en dat soort dingen hoort er bij de boekhouding bij werken. Maar ik moet nu echt aan het inpakken, want er zijn echt heel veel bestellingen al voor deze week. Vandaag valt het op zich mee, maar voor de rest van de week al heel veel. Dus ik moet echt wat voorwerk gaan doen. Want ik wil woensdag ook weer graag een nieuwe video online, zodat jullie gewoon weer opnieuw kunnen bestellen. Want jullie zijn echt weer heel enthousiast. Hij was weer heel snel uitverkocht. Dus ik ga gauw aan het inpakken. En kijken wat de nieuwe week ons brengt. Goedemorgen. Gisteren heb ik heel wat inpakwerk nog gedaan. En vandaag staat de dag iets anders, want zieke kinderen, heel vervelend. Na het een en ander geregeld ga ik nu toch bloemen halen, want het werk gaat ook door. Dus alles gaat een beetje tussen de bedrijven door. En ik ga vandaag wel alle pakketten verzenden. Het gaat goed komen. Ik ga nu in ieder geval bloemen halen, die kant op en inladen. En ga die kant op. Zo, dat was mijn dagje wel zeg. Maar alle pakketten zijn weer weggekomen. Het is allemaal weer goed gekomen. Dus morgen gaan we gewoon weer beginnen waar we gebleven waren. Maar alle pakketten die weg moesten zijn weg.
weggekomen. Dus toch heel fijn. Ondanks dat de dag niet helemaal zo liep zoals zou moeten lopen. Dus ja, morgen weer verder met allerlei mooie bloemen en pakketten. Zo, de video van vanavond is weer geëdit, zowel Nederlands als in het Duits. Dus, of Duits, ja, Duits vertaald. Die staan klaar. Het was nou tijd om in te pakken. Blij dat het allemaal weer klaar staat. En straks moet ik ook nog even naar de groothandel om bloemen bij te halen. Goedemorgen, daar zijn we weer. We gaan weer aan het werk. Ik heb de bestellingen al even uitgezocht en die liggen klaar. Zoals je ziet is daar een hele mooie stapel. Dus ja, we gaan gewoon vooraan beginnen en we zien waar we eindigen vandaag. Zo, de eerste pakket staat in de auto, die ga ik wegbrengen. Dan ga ik gelijk door naar de groothandel om nog even wat bloemen bij te halen en dan nog een aantal pakketten inpakken. En ja, dan hoop ik dat ik alles op tijd vandaag red, maar daar ga ik wel vanuit. Ik heb een strakke planning en het gaat goed, dus die kant op. Zo, en dan zit de week er alweer op. Het was een drukke, leuke week. Ja, gewoon echt een leuke week. Zoals je allemaal kan zien ben ik nu een beetje moe, dus ik ga lekker weekend vieren. Ik hoop dat jullie weer een leuke vlog vonden. Vond je leuk, doe een duimpje omhoog. Heb je iets gezien in een vlog waar je graag een DIY video van wil zien? Of waar je graag wat meer uitleg over wil of wat dan ook? Laat het me vooral weten. En ja, ik hoop dat jullie het allemaal weer leuk vonden. En dan zie je me bij de volgende video weer. Doei!